Brent Dunane. Brent Dunane heet Helene. Het is geschreven vanuit het perspectief van Helene Mees. Ik was namelijk in New York ten tijde dat ze terecht stond voor de stalking op Willem Buiter. En ik fietste voortdurend langs wat ik dacht dat haar huis was. In Dumbo, aan het water, met uitzicht op Manhattan. En ik keek naar de ramen en ik vroeg me de hele tijd af hoe zij zich nou zou moeten voelen. Zeker omdat het in Nederland zo heet en de verkettering die optrad. Dus in zekere zin heeft mijn tirade vanuit Helene beschreven naar Willem Buiter. Die twee kinderen had, dat zeg ik er even bij, omdat het toch terugkomt in de tekst. Maar het is ook een tirade tegen de manier waarop wij reageren, denk ik, op dit soort schandalen met de gretigheid waarop we daar op springen. Helene. 450 brieven, toen mailtjes, sms'jes met de vraag, heb je mijn brieven wel gehad? Ik had je gewaarschuwd voor mijn slapeloze stad. Hier is intensiteit geen doelpunt op zondag, een schouderklopje als beloning, in een gekke bui misschien een schreeuw en een vlugge stoot met een hockeystick in de lucht. Jij noemde de intensiteit exotisch, op te lossen met een dure airconditioning die de temperaturen automatisch reguleert. Je belde vanuit de taxi wanneer je er bijna was. Dan nam ik de lift en ging ik langs de pedicure om de hoek waar het water naar een schip verwees waarmee zij ooit gekomen is. Ik deed het voor haar, de Chinese die haar gezin trots een minimum toestuurt. Ik wilde laten zien hoe dat ook alweer voelde. Je klaarmaken voor een man. Anxious anticipation. Ik weet nog hoe we een duif zagen met een gedraaide nek, gevallen uit zijn nest, hoog en verlaten tussen de balken van de brug. Laat het de kinderen niet zien, zei je. Ik zei dat het geen kinderen waren, maar studenten en beproosten. Te vaak omdat ik zodra ik je zag vergat. Je bent een lichtgewicht. We zwalkten richting mijn huis. Tegen de muur onder de brug werd een eerste kledingstuk opzij geduwd. Oranje licht zwengelde in de wind, daar vielen druppels water waar waarschijnlijk iemand op gelopen had. 'S Ochtends kleefden er veertjes aan je schoenen. Je telde mijn gelakte tenen en bleef maar zoeken of er geen nullen achter zaten. 10, zei je? 10? Verbaasd dat iets zo weinig mooi kon zijn. Je haalde de verpakking van je nieuwe aftershave, geroutineerd alsof het een pakje sigaretten was. Het cellofaan zocht een houvast om aan te kleven, vond en verstopte mijn wastafel. Je vergat wat je voorheen droeg en kocht op het vliegveld altijd zomaar iets. Op een onzeker moment loopt de hele stad bij jou. Je stootte mijn naam, een zucht. In de winter begon je met rijmpjes. Erg ver kwam je niet. Hees, zei jij. Dat slaat wel een beetje op je stem. Ik vergat dat liefde niet doof maakt. Sindsdien waren sms'jes gericht aan haha, de initialen van een natie. Je wilde per se naar Macy's voor cadeautjes en ik hielp je zoeken. Kocht pak papier met zwarte pieten via internet. Ik durf daar niet mee over straat, bang om voor racist door de uitgehaald. Je belde nog wel om te zeggen dat de kinderen blij waren met hun kashmiren sjaals, een rode voor je dochter en een zwarte voor je zoon. Gefeliciteerd, zei ik. Dat zeg je niet met Sinterklaas, zei hij. Ik hoorde de verwarming op de achtergrond, hier loeiden de sirenes. Dwaas, zei je. Rijmen werkelijk is de sterkste kant.